Ja, mir spijt ik dat plus, dus dat weer veel te boezig alle ever. Ik wil nog een klein beetje meer reden. Ik weer de plus uit tijd gerand. Ik moest er aufmerken, aber door dan is ik, waar ik nu huis fahren deed, is mir dat eerst weer in de zin schuld. Dat Gott mir dat hat so klar gemerkt. Ich will das noch sagen, Paul redet auf einer Stelle von, wo seine Ehren dus een Karaffair und mir wieder krank so, ich bin ganz blind. Ich kann nicht begreifen. Und du dann, da wird das Evangelium, alles fängt mir an klar zu werden. Die Bibel fängt mir an klar zu werden. Bloß hastig. Und dann wird mir das auch klar, was ich muss tun. Ich muss mein Leben in Jesus geben. Ich muss alles naar Arm geben. En dat ik dat niet meer zelfs doe. En ik wil ook zijn, in deze tijd, er weer een tijd tussen waar ik zeer gekampt heb met, nou, ik heb mijn leven niet gegeven. En ik doe allemaal waren. En ik ging door een grote kamp, waar ik op eens antwoorden dat ik blijf bij Segen, en wat God mij dat te openbaren dat en ik den dag naar huis varen dat en ik kan mij handgeven, dat mij dat klaar worden dat ik mij kan handgeven en Jezus in mijn hart aankrijgen en ik wil bloß te arm zijn, geef niet op. De Bibel, die leert ons Sieg en je wordt fijn. En wanneer ze als te al die wat Segen doen, dat kun je als je plant en dat van kan op te gaan en niet ophieren met Segen. Wat je dat is gaan. Dit geschenk voor God mij heeft gegeven, ook al de andere kinderen wat dat han gekregen. Dat is, du is niet een groter geschenk is dit. En ik zei, ziek en geef niet op, wat je dit geschenk had. Dat is zoveel weet. Ik wil nog een klein beetje reden van nu mijn ware gebeurt. Dat leven is niet leichter, want er nu ook een grote vrede diep in mijn hart is. Wat keiner anders wat kan weglassen. De vrede wordt er allemaal blijven wezen. Ik weet dat ik geraad zie en ik brug niet meer angst aan voor de dood. Zo zeer angst is ik moet gaan voor de dood. Aber de tijden die worden zwaarder. Met deze grote vrede, de tijden die worden zwaarder. Niet armer, aber dan wordt einer aan, wo op eerms de slechte Seite is. En wo soll einer noch Mord schaffen. En du sind all en all grote dingen geworden in mijn leven van den dag waar ik Jezus aangeleerd. En al goede dingen, lang niet alles slechte, aber ik wil niks tussen voor mijn oude leven, en mijn niet.
Ik zijn groot, ik heb groot, mijn dad moest zijn hier weg. Gaat nog bij hem hier weg door een accident. En dat weer een zo zware tijd. Aber in die tijd ben ook nog wel een grote wonder je zijn. En wo Gott zo'n tijden gebruiken dat hem einem zoveel leren en allemaal meer wijsheid geven dat door de zware tijden. But ik zei bloß te all wat in Jezus Christus zijn. Wie zijn in zo'n zware, in manche Mennonite zo'n zware leven. Dus dat wordt in mijn alle zijn. Mich werkt zo, wie hat, er sind zoveel testimonies te bieten, wo wir sind durch so eine schwere Tiden gegangen. Und das kommt alle wegen ein schlechtes Leben. Und ich will nicht sagen, dass Alkohol ein schlechtes Ding ist, von was reich gebraucht, aber so die Mennonites dort haben gebraucht, all von Jahren vorab, das nicht für was Gott hat gemerkt. Und da haben al zoveel families in gebied dat je reden. En ik bid bloos voor al die wat zijn zijn tijden doorgegaan, is eigenlijk dat we niet gaan opstaan en onze kinderen en nieuwen en betere weg wijzen en de werkelijk alle opmerken wat bij hier toe zijn zo staat gegaan dat dit nieuwe generation wat te komen dat kan een goed voorbeeld zijn voor de Mennonieten. Ik wil het nog door klaarmaken wat mij zo zwaar met den Heiligen Geest luisteren. Wo ik lang gezegd, even nu den tijd waar ik zijn in Jezus gekomen, Gott, de Leute weiß mir dat stout nu dat. En dat wäre mir immer sehr wichtig, because de slechte heeft dat voor lang tijd gebraucht. En de Bibel, de schrift op eine steht, du als eine Sinn, wo du nicht Verjäwung für ist. Zoals ik dat nu verstaan kan, bloß dat de klar worden dat mensen zich niet gruwelen. En dat zij nu, dus ik weet dat waar ik dat daar kon doen, oh nu ga ik den je last dat, nu is het te laat. En ik weet dat er gewoon zo'n gedanken ging door me even, in tijd even. En wat God mij dat heeft klaar gemaakt is door Danny, Pana en Mexico. Hij heeft niet je boodschap aan dat. Ik wil om te doen je boodschap te horen. Maar wanneer we in zijn leven en niet in Jezus, niet van hem wel, in die tijd, wat kan de Verjäwung zijn, wanneer we dem wegschuiven, de einzige wat ons kan raden, wanneer we niet van hem wel. Du bist bloß einer, wat de eerste komt om ons dat eeuwige leven geven, en dat is Jezus. Hij is de weg, de waarheid en dat leven. En wanneer we die waarheid wegschuiven, dan leven we in die zin, wo er keine Verjäwung für ist. Because we schuiven den einzigen, wat ons kan raden, schuiven we weg. Ik hoop dat mir auch sein, vor allem. Aber jeder einer, wat in Jezus kommt, ist für alles Verjäwung.
Dus du erst trying zijn wo du nicht Verjäwung fährst. Dat ist bloß, wenn wir den Radar wegschieben und nicht von am Wahl, dann kann du nicht Verjäwung sein für uns, weißt du, erst bloß einer, der uns kann vergeben. Ich hoffe, das ist nicht, das mir auch sein für allem. Und ich bete auch für all die, die noch nicht den Herrn Jesus kann tun, dass heute einzige ist, was kann raten. Und wenn du wieder nicht das horchen, was ich hier sagen, dass du bist bestimmt, um das horchen und das hören. Und wenn dein Hart angeredet kriegt, dass du sollst dein Leben handgeben, und Jesus in Arm nu fallen. Ich bete, dass du wirst dein Leben handgeben, Arm nicht Verjäwung fragen, und Arm herangehen. Und verarmfäten. Und ich hoffe, dass das alles, was du erst gesagt worden, ich weiß, alles, was du erst gesagt worden, als Gott sein will. Ich habe auch einen sehr schweren Zeit gehabt, especially mit meinem dritten Testimony. Ich muss sehr schaffen, dem den vorrichten. Und nu von der, der reason ich sage, ich weiß, dass Gott das ist. Trotz allem, ich will aufhängen mit das. Ich habe ein Dossier von Karten, wo die Bibelversion boven hat. Und ich weiß nicht, wie viel hunderte Karten über den Bahn sind, aber ich nehme mir da eine Rede. Und die lesen das, die sagt, da nicht Angst haben, ich bin mit dir, für ich bin dein Gott, und ich will dich stärken und auch die haben. Das ist Isaiah 41,10. Ich kann du eine Strophe nicht uitleihen auf Deutsch, aber lese ihn das selbst nur, und das gibt mir die Kraft für von das Testimony tun. Und ich danke alle Menschen, die das haben angehört, und ich hoffe, die kriegen einen großen Segen.